Laten we gelijk naar Johannes 1, vers 10 gaan. Ik weet niet of dat... Ja, daar is het al, yes. Er staat daar, het woord kwam in de wereld en heeft de wereld gemaakt. Maar de wereld wilde niet van het woord weten. En ik denk, ik laat gelijk op dat moment zien hoe de wereld nu in elkaar zit. We zitten nu in een tijd waarin de wereld heel erg gebroken is. We zitten nu in een tijd waarin de wereld in een fase is, wat als we dat in de Bijbel hadden gelezen, dat God al die stad had verwoest. De tijd is echt gewoon, de wereld is echt gewoon, hier buiten de kerk is echt niet goed. Het is niet zoals God het heeft bedoeld. Maar wij zijn hier om daar verandering in te brengen. Wij zijn hier om daar gewoon, God te helpen, met mensen dichter bij God te brengen. Wij zijn hier om het verschil te maken. En dat is het doel ervan. Maar verder is het niet zo goed in deze wereld. Wat ik het zelf altijd noem, je kan wel eens in reclames of in advertenties gaan kijken. En dan noem ik het wel eens het land van Ur. En dan denk je, hè, wat is nou het land van Ur? Nou ja, dat heb ik zelf even bedacht. Dat is eigenlijk overal waar Ur achter staat. Zoals beter, rijker, slimmer, dunner, knapper. Al dat soort dingen. Wat eigenlijk totaal niet van God is. Want wie is nou knapper dan wie? En wie is nou beter dan wie? We zijn allemaal gelijk in Gods ogen. Maar dat is in de wereld niet de gedachte. In de wereld is het altijd in reclames. Kijk, dit is beter dan dat. En dit is mooier dan dit. En je wordt gelukkiger als je dit doet dan als je dat doet. Dat is allemaal niet hoe het werkt. Dat is allemaal niet hoe God het even doet. Maar dus, zo ziet de wereld het wel. En dat is een verkeerde gedachte. Bijvoorbeeld, iedereen heeft misschien wel het gevoel gehad van ik wil wel beroemd worden. Van, dan zou ik misschien wat meer gezien worden. Dan was ik ook weer wat blijer, dan was ik beter, dan was ik ook gelukkiger. Maar weten we dat wel zeker? Weten we niet dat er ook celebrities zijn die gewoon zelfmoord hebben gepleegd? Die niet gelukkig zijn. Oh, ik had wel meer geld willen hebben, want dan was ik ook gelukkiger. Dan had ik een succesvoller gezin. Dan was ik echt gewoon had ik mezelf ook veel mooier kunnen maken. Maar weten we dat wel zeker? Kennen we niet die rijke mensen die gewoon zoveel hebben gezien dat ze geen geluk meer kunnen vinden? Weet je? En gelukkig geloven wij op dit moment in een God die wel ons dat geluk kan geven. In de Bijbel staan er een aantal dingen. Bijvoorbeeld dat wij vergeven zijn, dat wij vrij zijn, verlost zijn. En dat zijn allemaal dingen waar wij achteraan moeten gaan. Niet achter het wereldse van wat is nou beter? Wanneer zijn we nou mooier? Wanneer zijn we nou gelukkiger? Nee, in de Bijbel staat het heel anders. In Genesis 1, vers 27, daar staat zelfs dat wij het evenbeeld zijn van God. Wat betekent dat? Nou, dat betekent dat wij dus het evenbeeld zijn van God op dat moment. God is al beter. En als wij het evenbeeld zijn, wat betekent dat? Dat wij ook beter zijn. Dat is de gedachte die we moeten hebben en dat is de gedachte die God ons wil geven. Een andere leugen die de duivel vaak tegen ons vertelt, is het is te laat. Dat is echt een grote leugen. Je kan bijvoorbeeld in een verslaving zitten en denken, oh, als ik nou wat eerder eruit was gegaan, dan had ik dit allemaal niet gehad en dan was ik er gewoon makkelijk uitgekomen. Maar nu is het te laat. Dat is een hele slechte gedachte. Dat is ook een gedachte van de wereld. Want voor God is niks te laat. Helemaal niks. Voor God is er geen tijd. God kent geen tijd. Weet je, de tijd is iets wat wij op de wereld hebben gemaakt. Maar God, die kent geen tijd. Daar heb ik ook een mooi verhaaltje bij. Er was op een moment, was Jezus gewoon rustig aan het lopen. En Jairus, een man genaamd Jairus, die kwam naar hem toe. En die zei, Jezus, mijn dochter is ziek en ze ligt op sterven. En ik vraag heel erg voor gebed voor haar. En Jezus zei, oké, dan kom ik met je mee en dan ga ik je dochter genezen. Dus Jezus liep met hem mee. En die was gewoon goed op tijd. Die liep goed op tijd met hem mee. Totdat er op een gegeven moment een vrouw hem aanraakte. Dus Jezus stopte, Jezus draaide zich om. Wie raakt mij nou aan? Nou, het was een vrouw die dacht van, als ik hem nu aanraak, dan word ik wel genezen. Want die vrouw was ook ziek. En die Jezus keek haar aan en die zei, omdat je zoveel geloof hebt, ben je genezen. Maar wat was het probleem op dat moment? Markus 5, vers 35... kan ik het gelijk voorlezen. Terwijl hij nog met haar sprak, met de dame die hem aanraakte, kwamen er mensen met een boodschap voor Jairus. Uw dochter is al gestorven. Het heeft nu geen zin meer dat de meester met u meegaat. Dit is het is te laat momentje. Mensen vertelden Jezus, het is al te laat. Het is al voorbij. Het kan niet meer gered worden. U ging al voor die vrouw en nu is het al te laat met de dochter van Jairus.
Maar gelukkig weten wij dat voor God niks te laat is. Dus wat gebeurt er daarna? Jezus zei in Marcus 5, vers 36, wees niet ongerust, blijf geloven. Het enige wat we op dat moment hoeven te doen, is blijven geloven. Dus wat gebeurde er? Jezus ging toch die kant op. Jezus was te laat op dat moment. Hij kwam daar naar binnen. Iedereen zat te huilen, want ze was gestorven. En Jezus zei, waarom zitten jullie te huilen? Waarom? Ze zit gewoon te slapen. Dus iedereen lachte Jezus uit op dat moment. Nou ja, Jezus ging toen weg. En ging met een paar apostelen en de ouders van de dochter ging die naar binnen. En wat gebeurde er? Hij zei, Talita kum. En dat betekent, sta op. En wat gebeurde er? Ze stond op. En het mooie hieruit is, uit het schema van de mens kunnen we vaak zien wat nou de prioriteit is van iemand. En als we hier naar kijken, zijn beide mensen genezen. Wat betekent dat nou? Dat niet alleen de dochter van Jairus de prioriteit was van Jezus, maar alle mensen de prioriteit zijn van Jezus. En zo zie je, iedereen is genezen op dat moment. Dus vergeet niet dat God een hele andere bedoeling heeft dan beter, rijker, slimmer. En ook een hele andere bedoeling heeft dan het is al te laat. Voor God is niks te laat. God die kan het onmogelijke mogelijk maken. Dat was mijn preek.